Kapitel 23. Leef Diene twee beroepingen uit. Een paar jaar terug las ik mal een boek voor erfolgrijke mensen, zonen wat al weit im leven gekomen zijn, wat aan de maat van hun leven en zeker een bediening. Dat weer voor mensen die entscheiden willen wat zij nu met de eeuwigheid van hun leven doen willen. En ze wonderden, als dat wat ze bij doen hadden, eind wat getaald had. Dus komt in de middeljaren is werkelijk. Dat passiert, wenn mensen bij komen waar ze dachten dat ze willen erfolgreich zijn en willen dat gemaakt hebben in hun leven. En waaraan zij hebben over hun ziel geleefd, buiten zichzelf te doen. Ihre levensloten met eenmaal bedieningslos. Vele mensen wat bij deze tijd komen, doen opvallende dingen. Eenigen zijn anderen en verlaten ihre eigen, anderen verlaten ihre arbeid en proeven zichzelf te vinden. Dat is interessant, dat de jongere generatie nu al van veel dingen ook al bij dit komt. Sogar vele Jugendliche zijn verbijsterd met het zelfsdienende leven wat de wereld ons biedt. Zij zoeken niet bloos voor een arbeid. Zij willen een zwak, een oorzaak, dat zal een bediening hebben. Zij willen weten dat wat zij met ihre tijd en ihre energie doen, een onderscheid maakt in deze wereld. De vraag voor een ziel en met een zwak te leven, past bij de meeste mensen in deze tijd aan. Vele mensen vragen zich, wat is het ziel van mijn leven? Voor wat leef ik? Wat is de antwoord? Weet u het ziel voor die leven? Sogar christelijke, waarheidsburnen, geestgevulde mensen kennen het ziel verleren en zich ontvangen ladig te veilen. Maar klaar, God heeft een zwak voor die leven. En dat fehlt neidig aan die, dat u de mensen ram die voor Jezus erike was. De wereld leert, dat u die roopvinger was, die zwaker vallen was, en dit wondervolle, geestlich vandaagse leven was. Wie lange alle nu een bediening im leven? Wie lange alle ruit nu een zwak, wie een God heeft er in onze harten geplant? Lehrer 3 vers 11 zegt dat zo is dit. God heeft de eeuwigheid en de mens zijn hart ingezet. En jeder mens op deze ganze eerd, daar is een verlangen voor eeuwigheid, wat plus God ervullen kan. Geld en erfolg wordt hij niet ervullen. Familie en verhältnisse worden ook niet. Er is niets erg met financiële oder arbeidserfolg oder goede familieverhältnisse. Aber die zijn niet ons eerste zwak. Wenn wir die ons eerste ziel maken, dan vangen die aan ons te een met de tijd. Dat ons leid, wenn wir nicht Gott zijn zwak voor ons leven nu gaan. Er is een himmlische zwak in ons ingeplant worden. Wat zes nicht een razon tevredenstellen kan. Bloos God kan dit verlangen ervullen. Dat is interessant, aber dit type verlangen voor zwak en voor oorzaak te leven is nog niet mogelijk ervuld van die leven naar Jezus geven. Er zijn vele moedeloze, zwakloze, zogenaamde Christen op de wereld. Zo wichtig als dat ik als Christus te kennen, aber bloos van hem kennen, wordt ons verlangen nu bediening nog niet ervuld. Jeder einer van ons is voor een oorzaak gemaakt. Christen geloven veelmaal dat bloos predikers en missionaren in God gegeven dat zwakheid te leven. Dat is een grote leer. Epheser 1 vers 11 zegt, en Christus had ons vooruit bestemd, zijn over te zijn, zoals hij dat gepland had, en hij voert alles zo uit, als hij dat wil. In andere woorden, God heeft een zwak voor die, en hij heeft dat al van aanvang van de wereld gewist. Ik zie een prediker, aber ik zie niet dollar beroepen als du bist. In dien beroep is ook niet unbedingt bloos aan dien arbeidstitel, oder wo ze dien aan en betekenen. Du hast twee beroepungen. Wir sind alle von Gott berufen für ein Zweig. In Wirklichkeit hast du twee beroepungen in dein Leben. Eine Berufung ist zu dein besonderer Zweig in Gabe. Einige sind berufen zum Doktor zu sein, andere sind geleid Geschäftsmänner zu sein oder haben eine Gabe in Musik. Dus erop wijst ook, wo du in deine Tische deine warst. Du musst ein Doktor oder ein Aufkot sein, aber die das sehr schön. En het Kindertjeuk, met kinderhelpen zum Beispiel in die Tjeuk. Heilige Geest leidt die nu des besondere op. En dat heeft met te doen met wat du in zijn Tjeuk in een wereld voor Jezus deest. Dis roep is zeer verschieden voor jeder mens. Du bist beroepen te dienen arbeid. Er zijn veel mensen in het Tjeuk, maar die zijn niet alle tot hetzelfde beroepen.
die sind nicht an dezelfde Arbeit. Du hast een besondere roep. Nu de tweede roep in dein Leben is voor allem. Dat is voor jeder Gläubiger dezelfde roep. Wir sind alle berufen, Jesus in diese Welt aan te brengen en viele Menschen met aan bekend te maken. Veel Menschen schaffen bloß an ihr persönlicher roep en zijn nicht, dat wir alle den roep haben, Menschen naar Christus te brengen. Dat is wo de Kampf für ein bedieningsvolles Leben anfängt. Du kannst dein persönlicher roep ganz erfüllen en die danach ladig werden. Wenn du bist nicht Part gewesen von der Mission, Menschen naar Jesus zu bringen. Du kannst ein kluger, gelehrter Doktor sein, der viel Lebensgerät hat. Oder ein guter Musikspieler sein, der leider geschrieben hat, dass die ganze Welt singt. Du kannst sogar volltätig für eine Kirche oder eine Mission schaffen und all deine Energie brauchen zum Anbetung planen. Oder Geld verwalten. Oder mit freiwilligen Mithelfer schaffen. Aber das besondere Roep wird die sogar vernichten und ladig lassen, wenn du nicht das Gleichgewicht in den Grund hast, den allgemeinen Roep nur zu gehen. Und das ist, Menschen nach Jesus zu bringen. Das allgemeine Roep wird dein Leben ändern, wenn du bloß aufmerksam darauf bist. Du wirst gemacht, Menschen anzubringen. Äwasat 2:10 wies dort, du bist Gott seine Handarbeit. Und du hast ein Zweig für dein Leben, das die große Begeisterung bringen wird. Ein Lebensziel, was alle Gläubigen mit dir haben. Wenn du auf dort bist, dann wird das Lebensziel die in das Leben bringen, was so eine Begeisterung ist und so erfüllend ist, als du dich nicht feststellen kannst. Nur weil wir das Zweig Staub für Staub durch sein. Erstens, Jesus erklärt das Zweig zu Simon, der Luther Petrus genannt wird, und Andreas in Matthäus 4:19. Simon Petrus wie in zijn vissenboot als Jesus hem roept en zei, kom, volg mij nu, en ik wil die uitzaken mensen te vissen. Jezus zei niet, volg mij nu, en ik wil die te een religieuze, langweilige, rechtende mens maken. Hij roept Simon Petrus en Andreas mensen aan te brengen, en het naar zijn koninkrijk te brengen. En hij roept jeder jongen, die met aan je sloot, dat zal je te doen. Du wirst gemaakt mensen aan te brengen, en aan te erreiken. Menschen naar Jesus tragen is immer ein sehr interessantes, begeisterendes Leben. Dat is so einladend. Ons is zweimal berufen worden, de zin dit Menschen uit te slaan. Onze Arbeit is sind naar Jesus te brengen. Ik ging kurz durch een park, wo mir de jongens Bibelvers durch een luidspreker bloosde, en jeder vers wat ze lazen, had met de haal te doen. Een van de hilten schild naar huis, wo boven geschreven stond, hij komt terug, bist du bereit? Wann nicht, dann gehst du nur der Hall. Das ist nicht zu wundern, dass kein von den Menschen zu diese Jungs vertelde. Sie waren bei einer Stadt, wo viele Menschen vorbeigingen, aber keiner hielt still zum Horchen. Sogar ich, als ein Prediger, ging weit bis sie an den Raum, wenn ich will nicht ein Part sein von was sie deuten. Das ist schon, wenn so sie das deuten, das ist nicht, wie Jesus sich benimmt. Probier mal eine Stelle in der Bibel zu finden, wo Jesus schon oder Schuld braucht, zum wem erreichen. Der einzige Mensch, zu wem hij streng redet, wäre der Religiöse, der immer bloß andere Rechte will. Jesus roept uns, Menschen zu werden. Wenn du jetzt fasche, brauchst du nicht eine Baseballbat, um die Fasche über dem Kopf zu schlagen. Gewöhnlich tun Menschen, wird allein und um die Fasche zu handeln. Kriegt so, da wir nicht Menschen über dem Kopf schlagen mit verdammende Bibelvers und dann erwarten, dass sie vor Jesus leben. Jesus weiß uns ein ganz besserer Weg. Mit seiner Halbkosten Erfahrung kriegen von Menschen in sein Reich nennt Leben. Jesus trägt Menschen an und macht den Mut, Gott nur zu gehen als Liebster im Leben. Der beste Weg, Menschen zu fassen, ist nicht, entmachen Schlagfehler über sich selbst, da es hinterweise, wo schein und leibtülich Jesus ist. Mit seiner Halbkosten Erfahrung kriegen von wo Menschen in sein Reich nennt Leben. Und der ist, was er geistlich von der Ocean leben ist. Einige Gläubige hüllen sich träg von Europa, Menschen für Jesus zu gewinnen, wen sie glauben nicht, dass sie die rechte Temperamente dafür haben. Aber du brauchst nicht eine Person sein, die immer gleich mit Menschen zu sein, um für Jesus zu schaffen und Menschen zu erreichen. Wenn du eine stille Person bist, wirst du Menschen erreichen, die Leute Menschen niemals erreichen können. Die stille Person ist krank, wo eine Menschen daran fehlt. Wenn du aufpasst, wird Heilige Geist dir weisen,
hoe mensen op een geestelijk vandaagse weg te erreiken. Dat meint durch die en Diene besondere persoonlijkheid. Dat is werkelijk zo einfach. Blijf bloß op voor Heilige Geest zijn leiding. Wanneer du die daaraan waans op te zijn te Heilige Geest, dan wordt die leven een grote begeistering zijn. Apostelgeschichte 10:38 zegt dat Jezus gezalfd weer en erom ging Goede te doen. Hij heilt krankheden en deed allerhand wunder. Alle wegen waar du bist, is er wat Goede wat du doen kost. Du kost wem anerkennung geven. Du kost een bediener am restaurant, die treurig laat, die kost du mitgeven. Du kost de Tscheksche am Stuur mitspreken. De groots en dollar mens bedienen moest. Jezus wil hij alle mensen aanbrengen. Aber dat meint nicht, dat wir ent zullen Druck ablaien oder ent seine te controleren. Wies ent plus naar Jezus. En laat dat verlangen ent te controleren plus toch. Du kannst nicht controleren wat mensen entscheiden met ihre levens te doen. Plus wat du met die leven deed. Een zondag na kerk vertelde ik met een man. Hij wie zonne met langere haar, armsvol tattoos en had een motorcykelwanik aan. Hij zei mij dat hij vertelt te zijn medewerker van Jezus en dat helpt mij denken dat jeder einer van ons is op een bijzondere stad aangesteld, verschillende groepen mensen te erreiken. Des man, der uiterlijk ganz anders leid als mij, hij leeft over denzelfde Jezus den ik ook leef. En hij wordt mensen erreiken die ik niemand erreiken kan. Hij zei, de jongens met wem hij vertelt, zijn je eigenlijk meid van de religion, oder willen niets van God. Aber ze worden nieuwsgierig. Want ze eerst zijn waar zijn leven anders is als het. Ze vragen hem als hij religieus is en hij zegt nee, aber ik heb geen verhältnis met God. Ik zie een vrije man. Wat voor een interessante antwoord is dat niet. Wanneer zij zich interesseren, dan heeft hij die leenheid met te delen, waar Jezus mensen vrij maakt. Weet mensen voor Jezus erreiken is einfach entwezen wat van een wunderschöne leven zij door Jezus kunnen hebben. En hier was du zijn. Dat zo is dit leven, dat brengt een grote bediening aan die leven aan. Jezus biedt dat. Best du maar aan? Jezus leert ons dat het eerste naar zijn rijk en naar zijn gerechtigheid ging aan te zijn. Wanneer we dat doen, dan wordt ons alles wat ons veelt gegeven worden. Matthäus 6:33. We kunnen niet het eerste naar schijn gaan, geld, familie of arbeid zoeken en dan oprekenen dat ons leven een bediening wordt hebben. We moeten God eerst zoeken. Wat immer du das erste siehst, wat immer du als dein feste Ziel im Leben hast, wordt dan met de tijd ook dein Gott. Dat fangt an, deine Entscheidungen te maken für die. Dat fangt an, die te regieren. Zum Beispiel, wenn deine Arbeit das erste kommt, wirst du schaffen, eine Stadt mit deiner Familie zu sein oder naar de Kerk fahren. Wenn die ein Engagement oder ein Kontrakt oder eine neue Arbeit angeboten wird, wat mit Familietijd oder Kerk mangespielen wird, dann ist deine Entscheidung al gemacht. Du wirst dort wählen, wat du dir al entscheid hast, wat dir das Wichtigste im Leben ist. Einige Menschen gehen das erste Scheingone hängen an. Sie wollen immer dort wählen, wo er das leichtste ist oder er zufriedenstellen wird. Sie wollen nicht an, dass Scheingone ein sehr schlechter Gott ist. Gott mag Scheingone, zum die hängen ankommen. Nicht, dass du willst Scheingone sägen. Scheingone wird die auf ein guter Weg hängen ankommen, wenn sein Reich bei dir das erste kommt. Weil wir in Betäuber naar de Thema zijn, van dat Königreich van God, dat eerste te hebben. In Matthäus 16:18 zei Jezus te Simon, en ik zei die, du bist Petrus, dat mijn steen, en op dit steen wil ik mijn mijn bouwen, over die dodes je wilt niemands wat de eeuwigheid krijgen. Dit is het eerste mal wat we lezen dat Jezus dat woord kerk gebruikt. Het Griechische woord wat hier gebruikt wordt is ecclesia, en dat meint de Rutjejäft. Met dit soort zei Jezus den grondstein voor zijn kerk, der hij nog wat vandaag en dag biedt. Also, wanneer we Jezus in Notfall zijn en we willen arm in onze levens dat eerste hebben, dan moeten we ook lief hebben voor zijn kerk. De rest vandaag en dag mag gewisse mensen bekend geworden immer slecht over kerk te reden. Slecht reden over de kerk is zoals een sport bekend geworden en vele mensen spelen dit. Beide binnenkant en buitenkant kerk. Dat is een verzekering te geloven dat we kunnen Jezus Notfall en dan nog de kerk, die hij biedt, immer bloß hassen oder verspateren. Aber wir kennen nicht. Wenn wir Jesus leben, moet we ook zijn kerk leven. Hij leeft die, hij heeft zijn leven voor die.
En dat is het einzige ding in de Bijbel beschreven wat Jezus bedoelt. Also wenn wir sagen, dass wir Jesus leben, sollen wir uns ook aangeven für seine eerste leven. Die fehlt er aan andere Gläubige beides, für die ene Bedürfnisse en verehren, und die helpen naar andere Menschen uit te langen. Du kannst wem naar Jezus leiden, aber du kannst nicht für jeden Moment von dein Leben da sein. Du wirst ganz uitbrennen, wenn du probst all die Personen ihre gesellschaftliche und geistliche Bedürfnisse zu erfüllen. Wat er so schön ist, von einer Gruppe Gläubige, dat kann die helpen, Bedürfnisse zu erfüllen. De Kerk, wo immer du bist, soll eine lebensgevende Gruppe sein von Menschen, die das schaffen, sich sich leren in einer Stadt, dat sie Gott beter kennenlernen und beter dienen. Wenn du Menschen für Jesus erreichst, während du in zo'n levendig Team als dort mitschaffst, kannst du sehr viel Lebens helpen zu verändern. Du wirst die ene Zweig das beste Leben in eine geistlich vandalische Kerk. Bleib op. Wenn du ein wirkliches geistlich vandalisches Leben lebst, wirst du sehen, dass Menschen sind und die tragen. Krieg so, als du bist. Sieh bloß, wer du bist. Aber hol deine Augen immer op. Ha die Antennas abgestellt, dass du sitzt und hörst. Du weißt niemals, wann Gott dir wem bringen wird, wem du für Jesus erreichen sollst. Ich sah een dag op een jet, als die früh bezien mij aanvangt met mij te vertalen. Zij weer goed gekleid en kon fijn reden, en ik word aan dat zij weer een Christ. Aber kon niet vertrouwen naar een kerk te voeren. Niets wat een kerk gedaan wordt, schijnt zo had irgendwat met haar te doen. Als we weer vertaalden, word ik aan dat zij hoog aangezien weer aan een groot, erfolgrijke geschäft, een company wat wijd en breed bekend weer. Later word ik aan dat zij aan de hoogste 2% van de rijkste mensen in haar land weer. Zij leeft Jezus, aber kan niet een kerk vinden die voor haar irgendwat meint. Ik had het veelmaal van welhabende mensen gehoord en ik zie me klaar dat deswegen ze zich veelmaal gerecht velen van kerken. De kerken geloven veelmaal dat rijkdom is slecht en armoede is schadelijk. En door ween vele welhabende mensen zich daar niet welkom. Dat is zo, dat einige erfolgrijke mensen er leven om geld draait, aber ik ken vele rijke mensen die zeer vrijgevig zijn met wat ze hebben. Dat schijnt bestimmt niet zo, als wenn zij een lijf zijn met de geld, wen zij gebruiken dat immer waren zum anderen zijn. Aber ik heb mensen getroffen die weinig geld hebben, aber kunnen ons eens niet denken als aan geld. Als een mens een lijf met geld is, heeft met der geloof in ihre instelling over geld te doen en niet met hoeveel ze hebben. Während ik met deze vrouw op een jet vertaalde, dreed ik de vertaal nu een paar kerken waar ik van hem wist en jent, die ik me zo voorstel dat ze de gleiche wil. Zij vrees zich zeer dat te horen, wen ze wist niet mal dat hij daar waren. Momenten zijn als dit komen van God. En dit kan allebei passeren wo immer du gehst en wo immer du op reis bist. Lehrer 3 vers 11 zegt dat God de Ewigkeit an onze harten ingeplant heeft. Aber dan zegt het, we worden niemals alles verstaan wat God deed, van Anfang tot am Ende. In andere woorden, ons verstand wordt niemals ganz verstaan kunnen wat God alles deed en hoe wichtig ons Sport daarbij is. Du kannst sie nicht mal verstellen, hoeveel levens du engagiert hast vom Anfang van dein Leben bis nu. Jeder leeft tot het woord, jeder denkt wat du gedaan hast, jeder geschenk voor een goede oorzaak, jeder Mal, wenn du wen beeinflusst hast durch dein gutes Beispiel, all die Menschen, die ihre Lebens naar Jesus geven, wenn sie an die wat sagen, wat zij willen, all dat, wirst du nicht weiter, bis du bei dem Himmel kommst. So, fahr Jesus op den geistlich van der Weg. Sieh op de Menschen, sieh op de Heilige Geist seine Leidung. Hij wird dir in ein bedieungsvolles Leben anleiden, wenn du so als dit lebst, ändert er wat in die. Du fühlst die wundergut, wenn du weißt, dass Heilige Geist mit dir schafft, in die neue Gelegenheit leidt, en andere Menschen ihre Levens halb en ändernis aan te brengen. God stel dat op, dat ik den dag weer op een jet, bij sie die vroeg gezeten ha. Hij wist al, verder wel de aanvang, dat ik weer een stund op dit jet zijn, krijg door hoe zij ook weer, en halb haar een kerk te vinden die haar leven gans veranderd heeft. En hij stelt zijn ding ook voor die op. Pas plus op. Hij stelt die vlecht in een rechte lijn wie hem stuur, wo du lust, zodat du doorkost met een persoon vertalen, die een zware dag is. Wenn du die Person mitmachst,
kan je dat tijd aanscheren. Dat doe je nog ramjuist, zum tijd nemen, die dag, zum die dag gaan maken. Kan het zijn dat God naar mij oppast? Wat zijn persoon zich dan vielleicht vrouw? Dat is wirklich so einfach als dat. Hou die ogen bloß groot op voor die mensen ram die, en stop en dat schijne, vrede leven aan. Die oorzaak, wat God heeft voor die leven. Leef groot. De Gouden Noordag is krachtig, wenn dat wist ons wo met God reich te stonen. Jezus maakt ons reich met God. En dat zet ons vrij. Dit is niet een ding wat du verdienen kost. Door ween wir Jezus so streng met de rechtende aanstelling van religieuze mensen die hij trof. Zij rekende op dat mensen die in volkomen benemen zich dat verdienen worden reich te stonen met God. Dat is aber nicht möglich. Radung ist ganz durch Gnade. Also, wenn Leute verlängere Näsigkeit und Rechte, wer da ihr Rechte ist, Moment, dann wisst ihr, dass sie verstehen der Gouden Noordag wirklich nicht. Gerechtigkeit ist ein Geschenk von Gott. Und wenn du dort leist, wirst du wirklich frei. Wenn du Jesus auf diesem Weg feststellst, worden grote Herre Menschen nur die Freiheit kommen. Das ist spannend und interessant mit anzusehen und Menschen helfen in Jesus seine Freiheit an zu kommen. Dat is ook een grote Fehler aan zijn levens, gerende bloß op grote dingen van God te krijgen. Dat leidt dan nu een laatje leven. Bloß nu die zelfstjek brengt in je berokkend hart. Du hast een veel grotere Zweig, een veel grotere oorzaak doorhingen. Hingen die zenuwen wat du im leven hast. Dat is zum andere, met die metbrengen en dit gezegende leven aan, wat du hast. God heeft in die een verlangen geplant, voor een eeuwige bediening, wat bloß hij ervullen kan. Jezus leidt ons naar die bediening. Check immer naar zijn bijspel en horch naar Heilige Geest zijn leiding. Dan wirst du leren hoe mensen ihre harten en gedanken unterscheiden voor God. Du wirst wat veel groter als een Arbeit beu. Du wirst niet geestlich van deze Kerk beu. De Kerk kan zich treffen in een gebied, op een große Ark, in een boom, oder in jemand zijn huis, oder in een spekker. Dat is niet nee wo Gläubige sich treffen. Wenn wir taub kommen zum ne Kerkbühr, tja wie grote Ding taub dane. Den Zweig, die Ursache, ist mit ne lebendgebende Kerk taub gebangen. Der Zweig hing ja den geschafft, ist taub gebangen mit Jesus sein Königreich bühr. Der Ursache in der Zweig hing ja die Ehe, in Familie, ist auch. Wenn die geschafft oder die Familie oder sogar die Ehe stand, und die Menschen wohnen du das neueste Raum die hast, wenn das alle bloß die geht, dan wirst du die amaladig feilen, du wirst Dinge abtragen, die da glauben, dass die Welt darum eintritt. Aber wenn du erst Gott sein Recht in seine Gerechtigkeit siehst, in deine Familie liest, dasselbe auch zu tun, worden die gute Dinge, was du in Verlangen noch hast, nach die kommen, auf ein rechter Weg. Von daher frage ich, dass du eine Entscheidung machst. Entscheide dich, dass du nicht wirst ein selbstsicher Christ sein, der bloß was am Drum gibt, was die Kirche für die in deine Familie tun kann. Wähl die, nicht den Lebenszweig an deine Ehestand oder an deine Familie oder deine Geschäft oder deine Arbeit zu finden. Und da steht, wähl die Jesus nur zu folgen und arm der erste zu stellen in dein Hart. Nehm seine Bedienung für dein Leben an. Entscheid, dass du die das tollste erfüllt weilen wirst, wenn du Menschen nach Jesus bringst. Wenn du das, worden die andere Dinge, nur wenn die verlangt, auch gegeben worden. Paulus sein Gebet wie, ich will diesen Christus kennenlernen, ja, in der Kraft, durch die hij vom Tod abstand. Ich will mit zijn Lieden bei dem Tod bekannt worden, und so mit ihm am Tod gleich worden. Ich mag durchkommen, auch vom Tod abzustehen. Philippa 3, 10, 11. Paulus will für sich selbst viel wat grater, als einfach ein makeljet Leben zu leben. Am Hunger in Christus sein Leben an zu kommen, mit seiner Mission helfen, sogar an sein Lied und dadurch ein höherer Raub zu finden. Dit ist das geistlich von deutschen Leben. Wenn ich an Paulus sein Leben denke, sage ich, dass eine Person, die von Heilige Geist erfüllt ist, kann ein ganzes Land verändern. Ich wundere, was Gott durch 5 geistlich von deutschen Menschen tun kann, oder durch 100, oder 1000. Was von einer ganzen Kirche, oder eine ganze Gemeinde wellig wird, und von deutschen Wege von Heilige Geist geleitet worden. Wir können uns das nicht vorstellen. Was von Unterschied dort machen wird auf dit Kontinent, in ons Land, auf diese ganze Erde, für die zukünftigen Generationen. Dit ist deine Zeit.
Gleich din leven en leef dat groot. Dat vangt alle met die aan. Dat is aan die, op te stoen en te zeggen, te deze ploeg van tjoike wat in onze landen allebei toegaan en zeggen, niet meer. Dat is aan die te zeggen, ik wil gaan. Een generation jonge mensen te reiken die een zwak en een levensziel zoeken, wat ze aan een levengevende tjoik willen ervaren. Dit is die tijd. Gleich din leven en leven dat groot, während du dat is, spring allem wat du kost met die maat. Zie met Jezus zien medleid je veld, en zie immer während op mens te helpen erwachende God te vinden. Zie ik hel je geest zijn leiding, en doe daar wat met, en bruk die gove en die persoonlijkheid die God die geeft af. De wereld leert, dat du was opstaan, en dat geestlich van de hoogste leven leven.